De rollen tape bin net on te slepen als het om de ankels van Jurjen Bos gaat. Begin dit seizoen squadde hij de ankelband van het rechterankel. In de winterstop klapte hij terug het linkerankel. En boven dat speelt hij als koften met knies de ribben. Oftewel, Jurjen Bos is het medische wonder van ONS Snits. Ja, dat is wel overdreven, maar ja, het begint al wel wat zitten erin. Dus ja, we maken nog een paar wedstrijden, dus een peeltje erin straks en een paar tapejes. Ja, dat moet wel goed komen. Maar is het wel verantwoord? Het is wel verantwoord, ja. Het moet goed komen vandaag. Als de fysio zijn werk dien had, begint Bos onder warming-up. Als spits had hij een wichtige rol in het elftal van Jan Flap. De trainer springt er eigenlijk voorzichtig om als zijn pupil. Zo krijgt hij op de trainings een speciale behandeling. Ja, hij was het ontzien. Ja, als wij ook partijspel doen, dan mag hij op de zijkant blijven staan. Niemand bij hem in de buurt komt om hem wat te sparen. Dus nee, hij is gewoon fantastisch, die jongen. En dat, heerlijk zo'n voetballer. Voor de wedstrijd krijgt Bos uit handen van Leo de Wacht nog een paar pillen om de wedstrijd goed terug te komen. Zonder moeite klokt hij ze voort. Maar wat het nou correct is? Hier komt de dopingcontrole nog wel maar terug? Dat weet ik niet. Leo rent er ook al hier en om. Dus Leo rent ook nog steeds. Dus ik weet het net wat voor het is, maar het werkt wel. Dus, En of het werkt. Bos zit voortendagelijks goed in de wedstrijd. Hij wint duels, is onspeelbaar en na 10 minuten opent hij de score na een knappe individuele actie. Blessures of net, Jurjen Bos loopt zijn voeten net weer om. Hij werkt hem een slag in de ruimte en bewijst hem als zijn weerde van de ploeg. En krijgt van het skoft een combinatie tussen Rozenburg, Bos, Rozenburg, Van der Heijden en opnieuw Rozenburg. En die laatste krijgt een tikje. Hij gaat lissen en zo krijgt ONS de kans om op 2-0 te komen. Sander Van der Heijden achter de bal. En hij mist. Het zal net de midje van Van der Heijden worden, want dit is eenmaal letter. Kopbal Van der Heijden op de lotte. ONS lid naai om de wedstrijd te beslissen. En zo zocht Baal erop zien Van der Heijden uit. In het skoft loert ONS-voorzitter Harm de Wacht ondachtig naar teletext. Hij concludeert tevreden dat concurrent SVZW nog op 0-0 staat. Ja, dat zou bloemen mij en wij houden dit als stand. Dan, Ben je een tevreden man? Dan ben ik heel blij, ja. Maar de Wacht had de kofje nog net op of het is krikken. Pengel van Sparta Nijkerk. En ook die gaat er net in. Alegit de Vries pakt de inzet en dus bloedt de vastsprong voor ONS Oranje. Maar de rol binnen de tweede helft omdraait. Sparta Nijkerk zet ONS onder druk en krijgt kansen. En bij Jurjen Bos rekt de piep starig gewoon leeg. Zijn acties slag je net meer, hij verliest duels en kansen komen er net meer. Voor ONS dan, want Sparta Nijkerk roept dat er meer in zit en jaagt het op de liekmaker. Maar scoren doen ze net. En een kwartier voor tijd komt de bevrijding. Het is een vrije trap van Chris de Wacht. Terugkopt Jurjen Bos. Hielendal vrij, Van der Heijden. Die krijgt een liedstikje, maar gaat lezen en krijgt een strafskop. Chris de Wacht docht wat er van hem verwacht wordt. Hij beslist de wedstrijd. ONS wint met 2-0 en de blitzkip is grut. Ek bij Jurjen Bos, want hij is skin online. ik zei een keer op een klok, dat weet 65 minuten. Toen dacht ik van, nou, iets bij mij gaat wel de tank liggen. Maar ja, dat herstelde wel weer een beetje. Nou ja, het is gewoon keihard werken. En die horen jongens om je heen, die kunnen misschien wat beter voetballen. En dan mag ik het werk wat van hun doen. En als we dan winnen, dan kinderen. Wilst Bos even uitpuft, zocht Jan Flap tevreden op zijn telefoon. SVZW had league spelen en dat betekent dat ONS takom weken bij Harkemannse Boys kampioen worden kan. Ja, we spelen volgende week allebei ergens voor. En ja, bij winst zijn we kampioen. Dus we moeten 2 punten uit 3 wedstrijden halen. Dus ja, super. Wat een regelrechte kraker. Ja, dat was sowieso al. Ook al wat er ook op het spel stond, was het al kraken. Dus, maar het is wel heel uniek als je daar kan worden. En ja, we zien het wel. Ik bedoel, we moeten 2 punten pakken. En wanneer we die pakken, dat zal wel rotzorg wezen. Alleen ja, dat is zo gauw mogelijk.